Daar ben je hem al. Ik zie het even te lezen in Heeg Timo Jochem Heeg van Koos Tiemensma. Zo'n grappig boek. Maar ik lees het nou even in de koffer. Ik ga bij hem best op squallen. En wat hebben het mooi aan, maar. We hebben voorlezen, praten over boeken. Je hebt hier een hele goede vraag gesteld. En we hebben zelfs even aan de slag geweest. Als je hem nou nog meer zien willen over die boeken uit de boekenkoffer bijvoorbeeld, dan kan je hem even zien op de website van de Bennenboekenambassadeur of op de Instagram-account. Maar daar ben ik hele mooie lesbrieven te vinden bij al die boeken. Maar die lesbrieven kan je mooie opdrachten maken. Tekenen, niefelen, tonierlezen zit erbij. En mijn vraag aan Jim is nou, als je hem nou zulke mooie opdrachten maakt in tweetallen of met de hele groep. En je denkt van nou dit is zo goed slagen, stuur dat dan op naar de Bennenboekenambassadeur. En de mooiste insturing die we dan plaatst op de Instagram-account. En dan kan je me ter waarom vinden. Ik pak mijn volgende boek, eens even zien. Oh, deze. Dingeman krijgt jukken van Epidam. Lekker lezen. En wat kan je me verzelfd van, hè? Wat lezen, dat kan overal.